roses and little darling. Resterheide, Peer, een van de vele mooie natuurgebieden in ons groen Limburg. Ja, wij profileren Limburg als groene long in Vlaanderen, in het hart van Europa. Mooi voorbeeld hier. Maar ook, we hebben een nationaal park en het bosland. En een prachtig uitzicht hier. Ja, dat is ongelooflijk. Respect voor onze natuur is uiteraard belangrijk en dat begint van kindsbeen af. Hè? En dat is ook de reden waarom dat we binnen de provincie zwaar gaan inzetten op alle bestaande attracties, maar ook wandeltochten gelijk deze, om die kidsproof en kidscool te maken. Of dat nu een museum is of een wandeltocht. De verbondenheid met de natuur, met de cultuur van jongs af aan zorgt ervoor dat je veel meer respect hebt achteraf. We investeren samen met de regionale landschappen in heel veel wandellussen die kwalitatief zeer hoog zijn. En dat is ook de reden waarom dat Toerisme Limburg mede schouders eronder zet en zorgt voor de promotie van die wandellussen. Natuur, landbouw en toerisme zijn 3 belangrijke troeven voor Noord-Limburg. Ik denk dat er heel veel samenwerkingsverbanden vandaag zijn over de domeinen heen. U zegt het al, landbouw, natuur, cultuur, erfgoed. Maar dat in combinatie met toerisme. En Kinrooi is een mooi voorbeeld. Ja, mensen van overal tegen, van Antwerpen, van Nederland, van Brugge, van West-Vlaanderen. Ze zijn dan meestal hier ergens in de horeca of in een slaapgelegenheid op vakantie. Ze komen met de fietsroute hier langs en dan stoppen ze natuurlijk, want ze zien het bordje verse asperges. En dan komen ze binnen en zeggen ze allemaal, oh, zo'n mooie asperges. Ja, dat kennen wij helemaal niet. Zeg, daarvoor is Kinrooi eigenlijk, hè. Verse asperges. Hè. We werken ook samen met het VVV-kantoor. Wij doen dus met de aspergeboeren die dat willen. Hebben we dus iedere woensdag in april en mei en juni is er dus ook een fietsroute. En dan kun je dus telkens bij een aspergeboer terecht en dan krijg je daar een korte rondleiding. De mooie natuur in de Limburgse Kempen is ook een inspiratiebron voor chef Jan Tournier uit Lommel. Ik vind dat je in een bos enorm veel inspiratie krijgt op alle gebieden, ook qua presentatie of nieuwe kruiden. Dit is eigenlijk een gerechtje gemaakt met jonge kabeljauw, gegaard in kreeftenboter, langzaam gegaard. Een jus erbij van garnaal met forel-eitjes. En dan ook een beetje crème van erwtjes en verse erwtjes. Ook weer heel streekgebonden. Ik probeer toch heel veel producten vanuit de buurt te halen. Ik denk maar aan bovendien lente, asperges of de kazen. Je hebt een Achterse blauwe, je hebt een Berikse witte. Daar werk ik heel veel mee.